4 praatvaars en 1 presentator in, zeg eens, tot 8:30. Dan is er weer de slechte tegen de goeie. En de goeie is Matlock. Om 10:00 wordt een punkzanger koud gemaakt in Sledgehammer. En om 11:05 gaan we op zoek naar buitenaardse beschavingen. Om 11:15 tenslotte blijkt een blinde pianist uitstekend te horen in Thriller. Morgen op TT1. En morgenavond is collega Andrea graag uw gastvrouw. Ik neem voor vanavond graag afscheid door u met een coda de nacht in te sturen. Als die nu al zou eindigen in de slaapkamer, wens ik u daar graag zoete dromen bij. En waar moet hij naartoe? Opa wil weg, opa gaat vissen. Opa is gek, maar ik kan hem niet missen. Het kind op zijn schoot maakt